10 weetjes over de Grote Piramide. De Grote Piramide is een bepalend symbool en een bezienswaardigheid in Egypte. Het is de oudste en grootste piramide van het Gizeh-piramidecomplex, gelegen op het plateau van Gizeh in de buurt van Cairo. De andere twee piramides zijn de piramide van Gefren en de piramide van Mykerinos. Hoewel de Grote Piramide al jaren wordt opgegraven en bestudeerd, is het doel van de bouw ervan nog steeds onderwerp van discussie. De piramide van Gizeh waren een van de 7 wereldwonderen uit de oudheid. Ze worden nu beschouwd als een erekandidaat van de nieuwe 7 wonderen, die in 2007 werden aangekondigd. Nummer 10. Het werd gebouwd tijdens het bewind van koning Shufu. De piramide werd gebouwd tijdens het bewind van koning Shufu 2589 tot 2566 voor Christus. Hij was de tweede koning van de 4e dynastie van Egyptische koningen. Kort nadat hij aan de macht kwam, wordt aangenomen dat Shufu zijn grote graftombe wilde bouwen waarin hij zou worden begraven, die vandaag de dag als de Grote Piramide voortleeft. Hij bouwde ook andere piramides voor zijn koninginnen in de buurt. De piramide is een indrukwekkend gezicht, maar dat zou nog meer zijn geweest nadat hij voor het eerst was voltooid. De stenen die we nu bloot zien liggen, zouden bedekt zijn met gladde omhulselstenen, waardoor de structuur de vorm van een echte piramide met vlakke zijden zou hebben gekregen. Nummer 9. De andere twee piramides zijn voor Shufu's zoon en kleinzoon. De Grote Piramide is slechts één van de 3 grote piramides in Gizeh. De op één na oudste is de piramide van Gefren die gebouwd is als graf voor Gefren, de zoon van Shufu. Het is de op één na hoogste piramide in Gizeh. Gefren steeg op naar de troon na de kortstondige heerschappij van Djedefre, die waarschijnlijk zijn oudere broer was en Cheopsi's opvolger. Hij regeerde van ongeveer 2558 tot 2532 voor Christus, maar de exacte tijdlijn is nooit vastgesteld. De derde en de kleinste piramide is de piramide van Mykerinos, de zoon van Gefren. Het is niet helemaal duidelijk, maar waarschijnlijk is hij zijn vader opgevolgd als koning en heeft hij 18 of 28 jaar geregeerd. Het was onafgemaakt bij zij. En dood, maar zijn opvolger Shepseskaf liet de mortuariumtempel afmaken. In de graftombe werden belangrijke beelden gevonden. Nummer 8. De Grote Piramide werd gebouwd gedurende 20 jaar. Het duurde ongeveer 20 jaar voordat de Grote Piramide klaar was. De Griekse historicus Herodotus stelde dat het werk 100.000 arbeiders vereiste, die in 5 clans van elk 20.000 man werden verdeeld. Recentelijk is echter gebleken dat het werk een personeelsbestand van 14.500 tot 40.000 man nodig had. Er is veel discussie over de manier waarop de piramides werden gebouwd en of de arbeiders slaven of geschoolde arbeiders waren, en hoeveel van hen nodig waren voor de bouw. Wat in de afgelopen jaren geregeld lijkt te zijn, is het feit dat de arbeiders waarschijnlijk betaalde, geschoolde arbeiders waren. Nummer 7. Het kan voor een ander doel zijn geweest dan een graftombe. Hoewel algemeen wordt aangenomen dat dit historische monument is gebouwd als de laatste rustplaats voor de koning na de dood, stellen sommige geleerden dat het geen graftombe was omdat er nooit mummies of graven zijn gevonden. Er zijn nog steeds studies aan de gang om het exacte gebruik van de piramide te bepalen. Nummer 6. Het was de hoogste door de mens gemaakte bouwwerk voor 3800 jaar. De piramide was het hoogste bouwwerk dat door mensen werd gemaakt voor een recordhoogte van 3800 jaar tot de voltooiing van de Lincoln Cathedral, Engeland, in 1300 voor Christus, die 160 meter hoog is. De piramide is 146 meter hoog en heeft een basis van 230 meter aan elke kant. Echter, andere geleerden wijzen naar de Eiffeltoren die in 1889 werd voltooid als het bouwwerk dat de piramide voor het eerst overtrof, met een hoogte van 324 meter. Nummer 5. De piramide is omgeven door verschillende andere structuren. De piramide is omgeven door verschillende structuren, waaronder kleinere piramides. Het graf van Cheops' moeder, koningin Hetepheres, is ook in de buurt. De piramide is ook omringd door mastaba's waar de functionarissen en familieleden van de koning werden begraven om de koning in het hiernamaals te begeleiden en te ondersteunen. 3 kleinere piramides voor Cheops' vrouwen werden naast de Grote Piramide gebouwd. Nummer 4. Meer dan 2 miljoen stenen blokken werden gebruikt bij de constructie. Het Egyptische monument bestaat uit maximaal 2,5 miljoen blokken stenen, waarvan sommige massief zijn, met name het roze graniet in de koningskamer, een kamer in de buurt van de top van de piramide die een rode granieten sarcofaag herbergt. De stenen voor deze kamer wogen tussen 25 en 80 ton en werden ongeveer 800 kilometer naar de plaats van de piramides gebracht. De hoeveelheid gebruikte materialen wordt geschat op 5 miljoen ton kalksteen en 8000 ton graniet.
De methode voor het transport en de plaatsing van de blokken is een andere bron van discussie onder deskundigen. De stenen werden waarschijnlijk over het zand gesleept en met behulp van een touwsysteem opgetild, of op oprijplaten geduwd die met water werden gesmeerd om wrijving te voorkomen. Om de stenen naar de bouwplaats te brengen, werden ze door boten op de Nijl gedragen en mogelijk met een daartoe uitgevonden machine door de woestijn geduwd. Nummer 3. Sir William Matthew Flinders Petrie was de eerste persoon die de piramide heeft opgegraven. Sir William Matthew Flinders Petrie was de eerste persoon die gebruik maakte van moderne technieken en wetenschappelijke analyse om de piramide op te graven. De Britse archeoloog groef de piramide voor het eerst op in 1880 en zette daarmee de standaard voor archeologische operaties in Egypte, met name in Gizeh. Hij creëerde een sequentiedateringmethode die sindsdien is gebruikt om de geschiedenis te helpen reconstrueren uit oude overblijfselen zoals de piramide. Hij werd in 1923 geridderd voor zijn werk over Egypte, dat een halve eeuw van zijn leven besloeg. Nummer 2. De Grote Piramide heeft drie bekende kamers. De piramide heeft drie bekende kamers, evenals een hoge hal, de grote galerij, de koninginnenkamer, de koningskamer en een onvoltooide ondergrondse kamer. De onafgewerkte kamer werd in het fundament gesneden, terwijl de koningskamer en de koninginnenkamer hoger gelegen zijn binnen het bouwwerk. Alle kamers zijn voorzien van luchtschachten, maar zoals bij alles wat met de piramides van Gizeh te maken heeft, discussiëren deskundigen over de vraag of deze tunnels eigenlijk bedoeld waren voor de luchtcirculatie, of eerder voor rituele doeleinden in verband met het opstijgen van de geest van de koning naar de hemel. Deskundigen zijn het erover eens dat de koninginnenkamer eigenlijk niet bedoeld was als begraafplaats voor de koningin, ondanks de naam van de kamer. In de kamer werden enkele merkwaardige voorwerpen gevonden, de enige voorwerpen die in de hele piramide werden gevonden, een granieten bol en een koperen haak. Daarom denken sommige deskundigen dat deze kamer bedoeld was om de begrafenisobjecten van Cheops in onder te brengen. Toen Sir William Matthew Flinders Petrie de piramide opgroef, was het enige voorwerp dat in de koningskamer werd gevonden de rode granieten sarcofaag, die op een hoek leeg en beschadigd was. Het was ook haastig afgewerkt en minder sierlijk, wat ongebruikelijk was voor een koningssarcofaag in die tijd, dus deskundigen geloven dat de oorspronkelijke sarcofaag gebroken of verloren was en deze werd snel gemaakt om deze te vervangen. Omdat de sarcofaag iets groter is dan de gang die naar de kamer leidt, is bekend dat hij daar tijdens de bouw van de piramide werd geplaatst voordat het plafond van de kamer werd toegevoegd. Nummer 1. De piramide werd geplunderd. De grote piramide werd geplunderd lang voor Sir William Matthew Flinders Petrie's komst naar het terrein. In feite was plundering gebruikelijk in het oude Egypte, uit wraak, tijdens economische tegenspoed of door de eigen verwanten van de overledene. Koningen werden beschouwd als een incarnatie van de god Horus, en dus zagen de afstammelingen van dode koningen de objecten van de graven als hun eigen objecten, en dachten ze er dus geen twee keer over na om ze terug te krijgen.